Goedenavond, dit is Zeeland Nu. We praten hierbij over het Zeeuwse nieuws van vandaag. Stel, er wordt een raam ingegooid of iets, dan kunnen ze mij bellen en dan moet ik misschien even langs. Dus dat kan. Ben jij bereikbaar voor je werk als je niet aan het werk bent? In steeds meer landen geldt er wetgeving over dat onderwerp, maar in Nederland nog niet. FNV pleit nu voor regels om daar verandering in te brengen. Er zijn natuurlijk mensen die het prima vinden om ook buiten werktijd bereikbaar te zijn. Maar er zijn ook mensen die er wel moeite mee hebben, omdat ze moeite hebben, vooral dan eigenlijk denk ik met het nee kunnen zeggen. Van nou kijk, ik ben nu vrij, dus maandag ben ik weer aan het werk, dus dan ben je de eerste die ik dan ga antwoorden. Ook in Middelburg blijkt dat mensen die eigenlijk weekend hebben gewoon bereikbaar zijn. Ja, altijd. Ja. Tegenwoordig via social media, via telefoon, app, computer kan ik dat ook hier regelen, zeg maar. En dan zijn we altijd bereikbaar. Ze kunnen altijd bellen. Het is een beetje geven en nemen en bij mij zijn ze ook heel flexibel als ik een keer eerder weg wil of tussendoor moet. Dus als dat nodig is, dan is dat geen probleem. Vitaliteitscoach Peter van Lid betwijfelt of nieuwe wetgeving echt het juiste middel is. Ik vind het wel heel drastisch. Ik vind het wel echt zwart-wit kijken. Ja, ik denk dat er heel veel tussen zit nog. Wat zou uw advies zijn? Kijk eens gewoon eens in je CO. Wat is daar al over afgesproken, over bereikbaarheid? En vooral een goed gesprek aangaan met, gewoon met je werkgever. En het belangrijkste, af en toe ook nee durven zeggen. In Vlissingen is aan het eind van de middag geschoten. Bij een schietincident in de Van Dishoekstraat is 1 persoon gewond geraakt. Daarna volgde een zoektocht, onder meer met een politiehelikopter, naar de dader. En die zou zich verplaatsen in een zilverkleurige auto. In dit stukje van de Westbuitenhaven van Terneuzen ligt een kraanponton helemaal onder water. Op de voorgrond, nog voor de blauwe duwbak. Het is vanochtend rond 8 uur gebeurd. Volgens Rijkswaterstaat levert het vooralsnog geen hinder op voor de scheepvaart. Het is nog niet bekend wanneer dat kraanponton zal worden geborgen. Niet zomaar een clubje weekendwielrenners in Oostburg vandaag, maar de 4e etappe van de Renewy Tour. Met grote namen zoals Mathieu van der Poel en Jasper Philipsen. De finish was in het Belgische Aalter. En een uitgebreid verslag van de wedstrijd zie je morgen in Omroep Zeeland Sport. Perenteler Martien Stijn uit Kwadendamme heeft dé oplossing gevonden voor zijn tekort aan perenplukkers. Voorheen haalde hij plukkers uit Oost-Europa, maar dat werd steeds moeilijker. Mensen uit Polen die willen best komen, maar we kunnen ze niet huisvesten omdat het op een camping niet meer mag. In woonwijken willen we het ook niet. Het wordt allemaal door allerlei regels wordt dat tegengehouden. Dus ik dacht, wat nu? De peren laten hangen, in het uiterste geval, maar dat doe je natuurlijk niet. Dus ik dacht, ik ga het COA eens bellen. Kijken of er misschien asielzoekers zijn die plukken willen. Zo gezegd, zo gedaan. Voor de asielzoekers zijn werkvergunningen aangevraagd en de komende weken helpen er 30 mee met de perenpluk. Yeah, I have never seen like this work. It's my first time to work here, so I'm so happy. Yeah, I will be continue this work. Yeah. De mensen zitten gewoon in hun kamer te wachten op hun asielprocedure en er is dit een hele mooie kans voor hun. Om wat om handen te hebben. Ze kunnen er wat mee verdienen, maar ook een stukje kennis maken met de arbeidsmarkt hier zo. Dus het is een hele mooie samenwerking. De mensen zijn heel blij dat ze werken mogen, dus dat is positief. Ze zijn vrolijk, maar het woordje tempo, dat is nog wel een item. Maar dat geldt voor de asielzoekers, maar dat geldt ook voor mensen uit andere landen. Al met al is perenteler Martien tevreden. Hij hoopt dat er volgend jaar ook weer asielzoekers voor hem aan de slag kunnen. Dierenasiel Zeeuws-Vlaanderen heeft last van een uitbraak van ringworm. De zeer besmettelijke schimmelinfectie werd gevonden bij een van de vrijwilligers. Na onderzoek bleek nog een vrijwilliger en meerdere katten besmet. Door een vrijwilliger die in aanraking was geweest, niet zo zacht ze, met een kitten die in haar been had gehangen. En daar ontstond een wondje wat in de vorm van ringworminfectie leek te zijn. En dat bleek ook zo te zijn. Dus dat betekent dat we op dit moment weinig of geen katten op kunnen vangen. Honden kan nog wel, want die zijn niet besmet. Maar de katten kunnen we eigenlijk niet opvangen, want de kans bestaat dat ze opnieuw geïnfecteerd worden. Voor het extra schoonmaakwerk zoekt het asiel in Terneuzen meer vrijwilligers. Het asiel heeft geen ervaring met ringworm, maar weet van een asiel elders in het land dat de kosten boven de €10.000 uit kunnen komen. De financiële zorgen zijn groot. Exploitatietechnisch baart me dit heel veel zorgen. Ja.
we zijn dan ook naastig op zoek naar sponsoren, donaties om deze golf van besmetting te bestrijden. De speciale maatregelen duren nog een kleine 6 weken. Dan moet de ringworm verdwenen zijn. Voetbalclub Hoek is ook in de derde competitiewedstrijd van het nieuwe seizoen ongeslagen gebleven. De Zeeuws-Vlamingen wonnen op eigen veld met 3-1 van de ASWH. En daardoor is Hoek voorlopig gedeeld koploper van de derde divisie. Hier zien we de eerste goal, die valt vlak na de rust. Het is Javairo Pengel die na een pegel op de lat van Silvio Hagen binnen kan werken. Hoek op voorsprong tegen de promovendus uit Hendrik Ido Ambacht. Hier zien we de 2-0 in de maak. Eerst een schot, prachtig binnengeschoten door Lars Wantens. De linksback schiet de bal in de kruising. Dan wordt het toch nog spannend, want hier een verre ingooi van de ploegen het groen. Dat is ASWH. En die bal wordt binnengewerkt. 2-1 met nog zo'n 25 minuten te spelen. Maar hier de beslissing. En wie anders dan topscorer Steve Schalkwijk die dat doet. Prachtig, binnenkant paal binnen. Weer een doelpunt van hem. En de tweede overwinning al voor Hoek. En trainer Gerard de Nooijer die begint goed aan zijn avontuur. Want 3 wedstrijden, 7 punten. We hadden vandaag flink wat zonneschijn en er was maar weinig bewolking en dus bleef het vandaag ook droog. Wel stond er een matige tot vrij krachtige wind uit het noordoosten en dat was een windkracht 5. Dat was goed te merken, maar de temperaturen konden toch aardig oplopen dankzij de opklaringen. Ook vanavond en vannacht zijn er opklaringen. De temperatuur zakt uiteindelijk vannacht tot 18 à 19 graden. En morgen krijgen we zeer warm weer. De temperatuur wordt nog wat hoger dan vandaag met 28 of 29 graden. Er is veel zon en het blijft overwegend droog. De onstabiliteit komt wel dichterbij en op maandag is er in de loop van de dag wel kans op een paar regen- of onweersbuien. Het is dan broeierig warm met 27 graden. Daarna wordt het geleidelijk weer wat droger, maar ook wat minder warm met 23 à 24 graden. En tot zover. Straks dan ben ik nog bij je terug met Zeeland de Week. Met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo.